जी प्रोग्राम तो शुरू हो चुका है और हम सबसे पहले आज जनताओं को बताना चाहते हूं कि श्री प्रेसिडेंट संतोखी जी कहीं अखबार ने कहीं जिक्र हुआ है कि स्टास अपराध यानी कि अमतनार लोग को तनख्वाह उधार पैसा लेकर के श्री संतोखी जी प्रेसिडेंट चंद्रिका प्रसाद संतोखी तनख्वाह जब तनख्वाह जब स्टास अपराध के बात हम करते हैं यानी कि अमतनारन के तनख्वाह कर्जा लेकर के भरता है तो ये इनकार कर रहा है, ये कहते ये बात गलत है। Volgens het staatshoofd wordt er sinds augustus geen geld meer geleend, maar middels kunst en vliegwerk getracht de maandelijkse verplichtingen te dekken. Ye baat president ne kaha ki ye galat baat hai, ye jhoot baat hai, aise baat nahi hai jise log ne keh raha hai. Bhai ji, pata chala hai ki ek sahib ji janab हेनरी नूर मोहम्मद हबीब हसन खान जो हसन खान वैखवैर खदकसी पांच का जो निवासी था इनका वफात हुआ है अभी शाम को 3 बजे। ऐसे भी पता है कि कल बीफे को इनका मैयत 10 बजे घर पर लाया जाएगी और वहां पर भी जनाजा के नमाज पढ़ी जाएगी, वहां दीदार करने के मौका रहेगा। हेनरी नूर मोहम्मद हबीब हसन खान सोलन खमीज खप हसन खान जो लीग यूरोप में है उसका एक्स डायरेक्टर जो भी था एक्स डायरेक्टर और आप तो जानते हो डोसेंट भी था डोसेंट। हेनरी नूर मोहम्मद हबीब हसन खान 71 साल के उम्र में शाम को अभी 3 बजे अकादेमी चिकन हैश पुत ऐसन हल्प में इनका वफात हुआ है और कल के बाद मैंने कहा कल उनका मैयत उठाई जाएगी घर से और हिमायतुल इस्लाम रहमल बुईटी में जो एक कब्रस्तान है वहां उनका तदफीन होगी। तो खास करके राबर का डायरेक्टर पर्सोनेल हसन खान परिवार के गमी में शरीक है। हम आगे चलेंगे भाई जी। तो मैंने कल आपको बताए थे कि मिनिस्टर अमर रामाधीन पान फलस को सौंप है न ये अकादमी जिकन हैश में कोविड 19 के फक्से जो आया है वो फक्सीनेर पहला आदमी हुआ है अस्त्रा जनी का कोविड 19 फक्से ये यानी कि अपने आप को पहला व्यक्ति है जो अपने आप को वैक्सीनेट करवाया है अमर रामादीन। बाकी जो लोग हैं तो बारी बारी सबको वैक्सीनेट किया जाएगा। तो ये बात हमें पता चला और ये बात आप तक पहुंचाया गया है भाई जी। तो ये एक कठिन बात है कि हम लोग को मिला है दान के रूप में, इंडिया से भी आया है ना, तो ये खुशी की बात है कि सूरीनाम में ये वैक्सीनेशन शुरू हो चुका है। आज से एनफेई बेसन एंड बोट यानी सरकार के लिए काम नहीं करेगा और आम काम नहीं किया है। दिस द बेस एंड बोट होल्डर्स आन खसलोतन बेहद नेशनल फरफूर बद्रेव एनफीबी आज से ये लोग और खानिशासी फन बेस एंड बोट होल्डर्स सूरीनाम ओबीएस के जो सब नीचे काम करता है सरकार के काम नहीं करेगा। काहे के काम नहीं करेगा, ये लोग को बरसों से इन लोगों का पुराना पैसा नहीं मिला और ऊपर से ब्रांस्टॉफ प्राइस जो चढ़ गया है और ये लोग का कॉम्पेंसासी नहीं मिला, वैसे भी 4 महीना के पुराना पैसा जो मिनिस्टर को खुद क्योर करना चाहिए वो भी नहीं किया। यही वजह है कि आज से
dienstverlening. Vanaf vandaag geen dienstverlening. NV Bussen en Boten. Duniya mein insaan to apna kaam karte hai bhaiya. Koi kisi ko rok nahi payega. Aur ye kaam hota hi rahega. In Hong Kong. Hong Kong mein 1.7 kilogram cocaïne. Jo Suriname. Suriname se kahiye Suriname. Se post hua hai. Luchtpost ke zariye. Ye Hong Kong mein pahuncha. Hong Kong. इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर और जैसे आप जानते हैं कि सोमवार को दो नौजवान एक 22 साल का एक 25 साल का ये जा करके पोस्ट कंट्रोल में यानी ये कोक 1.7 किलो कोक यानी कि ऑनट्रांक किया है और जैसे आप जानते 1.7 किलोग्राम कोकाइन 1.7 किलोग्राम कोकाइन जैसे आप जानते हैं ये पहुंचा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर और ये लोग जा करके ऑनफांग किया उनका पीछा किया वहां के सिपाही सरकार और इन दोनों को गिरफ्तार किया तो पता चला कि ये सुरीनाम से गया है इन हांगकांग इस रे 1.7 किलोग्राम कोकाइन Die vanuit Suriname is gepost onder de noemer gezonde voeding. Gezonde voeding. We hebben een luchtpost gedwara poncha Hong Kong International Airport. Par, we hebben twee log gereftar ho chuka hai. Jo ye drugs lene ke liye waha par aya tha. In de woning van 20-jarige man is ketamine... Een andere verdovend middel gevonden als ook als verpakkingsmateriaal. Pyare bhaiya, aap samajh sakte hain ki ye drugs ke mamla hai aur iska kimat jo hai jo 5 botal cocaine in dose jo pahuncha hai to iska daam tha 290,000 Amerikaanse dollar. 290,000 Amerikaanse dollar drugs uit Suriname als je wat hebt. The birds of paradise aan de grond. Ik plein gemaakt heb. De Suriname Airways B777 200ER. The bird of the green paradise. Je zegt dat jante het schip al per waar technische probleem ze waar per klaar is. Technici van zowel Suriname Airways als Lufthansa techniek ye sab is hawai jahaz mein yani par kaam kar raha hai is hawai jahaz par kaam kar raha hai SML ye baat hum log ko kaha is waqt jo route tussen Paramaribo aur Amsterdam jo is waqt hawai jahaz ulan karta hai wo hai ek hawai jahaz Air Belgium ke dwara तो सुरीनाम का बर्ड ऑफ पैराडाइज इस वक्त वहां टेक्निकल प्रॉब्लम से यानी खड़ा है और उसका मरम्मत किया जाता है हमारे सुरीनाम के हर एक जनता नीदरलैंड्स एंबेसडर को बुला करके अल्बर्ट राम डीन जो मिनिस्टर फॉर बेल्टलैंड्स जाके है और शिकायत की है सुरीनाम के रखेलिंग के अलंग से कि सुरीनाम का सरकार को पता चला कि नीदरलैंड के सरकार सुरीनाम के जो कार्ट है द कार्ट फ्रॉम सुरीनाम वो नीदरलैंड्स रेस एडवाइस वेबसाइट पर रखा वो गलत वाला रखा है वो गलत वाला कार्ट है फरकेर्ड कार्ट है अनफरकेर्ड कार्ट सवाल तो यही है वारम और फरकेर्ड कार्ट कैसे फरकेर्ड कार्ट हमें हमेशा हम लोग को अच्छा कार्ड बनाना चाहिए alle verkeerde kaarten moeten ze vernietigen. Toen je verkeerde kaart, kjoen waha per rakha gaya, is die karun se Albert Ramdin, minister, bula karke ambassador ko, aur shikayat ki hai, ki Nederlandse regering moet corrigeren. Matlab ki, wo verkeerde kaart jo waha rakha hai, Nederlandse race advies website par, moet vervangen, gelijk vervangen, matlab ki, waha sahi kaarta,
نفر کر دے وہ صحیح والا جو ہے یا احتکار جو ہے جو خویکار وہاں پر رکھنا چاہیے تو یہ بات ایسے ہوا ہے تو جنتا دیکھیے ہم آپ کو بتا رہا ہوں کہ سورینام کی سمسیا جو ہے وہ آپ کے ریڈیو پر آتا ہے کہ برانسٹ آف پریزنٹ فنا فندا فروخ تو یہ اب پیسہ ایسے فروخ ہوتا ہی رہے گا کیونکہ تیل جو سرکار بیتلان سے منگاتا ہے نا بھیا جی تو آپ تو جانے ہیں کہ جتنا تیل بیتلان سے آتا ہے یہ سب تیل آپ کو معلوم ہونا چاہیے جتنا تیل بیتلان سے آوے ہے وہ ڈفیزن کے دوبارہ آتا ہے اور ڈفیزن جو ہے داخ ڈفیزن سے لوگ کہتے ہیں داخلکس والا تو اسی بریکنگ سے تیل آ رہا ہے اس لیے یہ بنزین پرائز پر ہو ہوتا رہے گا تو آج بنزین پرائز پھر پر ہو ہوا ہے نہ ہمارے دیش کے جنتاؤں کو جو لوگ نوکری پر جاتے ہیں جن کے ٹرانسپورٹ کی ضروری ہے جن کو فرفور کی ضروری ہے انہیں خریدنا پڑے گا ورنہ کیسے وہ جائے گا کام پر اور بےروزگاریاں بھی اس وقت تعریف فروخی کی بات کر رہا ہے وہ بھی کہیں کہیں چلے کہیں کہیں نہ چلے ہے دس برانسٹ آف پریز فنا فندا بیر فروخ دام سنیرن اور ہم لوگ یہ بات جنتا تک پہنچاتے رہیں گے اور یہ کارن یہی ہے کہ جو دفیشن جو ڈالرز خرید کے لوگ مہار سے منگاتے تیل اسی کارن سے سولن FAO یہ تو سوموار سے پھر کھل گیا ہے جنگ سے منسٹر فان اندرویز یہ خوشی کی بات ہے کہ منسٹر ماری لیفن سے طریقہ بنا کر کے اور جتنا سکول بند تھا یہ سب سکول کا شروعات کر دیا ہے جس دا فی او یہ اینڈ فرسٹ خولن تاکہ بچوں کا ملاقات ہوتے رہے یا فرو منسٹر کی ملاقات ہوتے رہے آنا جانا رہے اور دیش کے اندر میں جنتا کے بیچ میں جو فرسٹرات سی جو شکایتیں تھی یہ سب دور ہو جائے ہمارے سورینام کے جنتا سورینام کے تمام لوگ دیکھیے بھائی جی ابھی تک مقدمہ جاری ہے کون سا مقدمہ جو مقدمہ میں آمین دئی اور ویجندر ایر بھی گرفتار ہوا ہے جس مقدمہ میں ایکس وائس پریزیڈنٹ اشوین ادھین کا نام بھی ذکر ہوا ہے تو بھائی جی یہ مقدمہ ابھی تک جاری ہے اور ادوکات لوگ نے ویجندر کو اور دئی آمین کو رہائی کے لیے چروری کیا تھا لیکن ریختر دن کا نانو یہ معاملہ اتنا گمبھیر معاملہ نے دیکھا اسی کارن سے ان دونوں کو رہائی نہیں کیا ہے اور ابھی تک مقدمہ چلے گا یہ 9 مارچ کو پھر مقدمہ جج کے سامنے آئے گا 9 مارچ کو نا وہاں پر فیصلہ ہوگا ویجندر ایر کو اور آمین دئی کو کس نے عبد رکھ دیا تھا یہ سب غلط کام کرنے کے لیے کیونکہ غلط کام کرتے ہوئے ان لوگوں کا مقدمہ انہوں پر مقدمہ چلایا جا رہا ہے مائتری کلدیپ سنگھ کے سامنے ایک اوجھا کھڑا بھائی جی مائتری کلدیپ سنگھ کے سامنے ایک اوجھا ہے جس کا نام ہے ایس ویرنر ایک بچی نے جو ان کے پاس گئی تھی کیونکہ وہ اپنا پرانا باتیں جو ہے اس کے بارے میں کچھ بات چیت کرنا چاہا یہ اوجھا نے ترنت اس بچی سے کہا کہ آپ کا پچھلی باتیں مجھے یاد ہے کون کون آدمی کے ساتھ تم موج منے لے ہیں کون کون کے ساتھ کیا کر لے ہے کیسے کر لے ہے کیسن ادھم تو مچے لے ہے کون کون مرد کے ساتھ اجھواؤ کے سمجھاوت ہے عورتیا کے لیکن ہمیں جو سنیسا ملا بھگوان کے الگ سے پربھو کے الگ سے کہ یہ سب چیز تو کر رہے ہیں پچھلی جنم میں اور مجھے پتا ملا کہ کون کون آدمی کے ساتھ تو منہ کالا کر لے جو آدمی کے ساتھ اس وقت تو ہے وہ آدمی کو یہ سب بات نہ پتا ہے اگر آپ چاہے تو مانت ہو تو پرانے باتیں جو ہے جو غلطیاں تو کر لے ہے ادھم تو مچائے رہے دوسرے مردوں کے ساتھ ہم اس کو مٹا سکتے ہیں مٹا دیا جائے گا دنیا کے لیس سے مٹا دی جائے گی
ताकि आज का जो तुम्हारा पति देव है, आज का आदमी जो ले लो है, उन्हें कुछ बात पता नहीं चलेगा उन पुराने बातों के बाद। औरत यह बड़ा खुशी भइल और ये हाँ करके उनके पीछे उनके पास चला गया। प्यारे भाइयों, बात ऐसे होला से बता देगा कि हमें भगवान के अलंग से सनेसा मिला, खुद लग को बोस का हाथ दी है हाथ अंतवांगन हार मुस मेज दिल। और लड़क बोल के लड़किया को बता दो दस से हर जोन जोन दख फरलेजन मैं बतरा की तो एर दर रिलाचिस भाई हम कौन एट वेसन। बोले कि जो पुराना तू धंधा कर लो है, पुराना तू धंधा कर लो और पुराना जो मर्दों के साथ गुलछर्रा मचाए लो है, हमें प्रभु परमात्मा ने सब सनेसा पठा दे इसे, हम उसको मिटा सकते हैं। ये ओझा ने कहा जब बोनुमान ही उठार नाम लग फोर दट है दूर है एट फूरन पन रिट्यूवन हर जोंदक फरलीजन कौन एट विशन। समझे ना कि हम अपना जादू के छड़ी से हम तुम्हारा पाप जो तू कर लो वो पुराना पाप को हम मिटा सकते हैं। एक्टर जय हुक हर मान ही ऊपर निष्ट फरत्याल। बोले आदमी अच्छा बताइए कुछ कुछ जरूर न जाने के हम उसको मिटा देंगे। भैया जी बेगर यदमिया से पूछे ये औरत पहुंच गए ओझा के पास। ओझा ने उसको कपड़े उतरवा करके शरीर भर पर कार्स कार्स फैट कार्स फैट जिसे लोग कहते हैं कांदरा शरीर भर पर से इसे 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 फैला दी से मुझसे फन है इस कार्स फैट ऑफ दी फर्स ऑन ब्लूट लिखाम्स देवन रेफन ओक ऑफ सेन इंस्ट्रक्शी ऑफ हर क्नियन तत्सेन जो सब गोर हाथ पेट में सगरो ये कार्स लगाते लगाते तो लगाते लगाते कांदर लगाते लगाते ओझा बोले देख हमें संदेशा फिर भगवान आ गए है, देख भगवान के संदेशा आ गए कि हमें और कुछ करना है, बस उठा करके पलंग पर पटक करके उन्हें रेप किया। भाई जी जब बोनुमान दी इन मेजर सार ऑन ग्लोथ डेयन हाथ खजीन खाफार तो थार श्रेक प्लॉक्स द कैनन दैट है नेट अन खोदलक बोसखाफ हाथ ऑनफांगन ऑन फ्लीसल खमीसखाफ नेट हार द हेवन। बोले कि देख देख बच्ची देख अब प्रभु ने हमें फिर उतना हमें संदेशा दिया है कि हम सिर्फ वही कारण से एक ही कारण से वो पुराने जो ख्यालात है पुराने बातें जो है जो तू पाप कर लो है उसको हम बिता सकते हैं बस के पलंग पर ठेल करके और सही व्यक्त दूर हेम ऑफ है व्यक्त खुदृत वाना है सैन स्नो द दात और एट फोर द बस बच्चे को बलात्कार की रेप की। भाई जी समझे ना काका और समझ गए ना भैया वो अब तक जाकर के औरतिया समझी कि ये ओझा जो है ना ये ओझा का नेक खराब था और ये ओझा सभी ओझाओं का नाम बदनाम किया और ये बच्ची को बलात्कार की और ये बच्ची जाकर के नालिश की अब इन्हें सिपाही गिरफ्तार किया है वर्नर को गिरफ्तार किया कोर्ट कचहरी शुरू होने लगा है 15 अप्रैल को ये मुकदमा जज के सामने फिर आएगा। तो एक ओझा भाई जी अपना विचार से एक बच्ची का जिंदगी यानी कि तबाह किया। एक मामला सुनियो भाई जी ये मामला है मैं गुलामो फे 5 दर्जन ये पोस्ट पर रखा 30 सितंबर 2013 फ्लिपार कोक 6 फरवरी 25 कोक 16 बुलियन ब्लॉकन एंड 8 नवंबर फ्लिपार कोक इन फ्लैश 1/12 को 220 1/26 अक्टूबर को 229 ग्राम बस गुलामियो अब जाने गिरफ्तार हुआ है। तो ये खूब पैसा कमाई भाई कई मरतबा पोस्ट करी अब जाकर गिरफ्तार हुआ 12 अप्रैल को ये मुकदमा आगे बढ़ेगा तब जज और ऑफिसियर ने फैसला करेगा। इन फिर यार फ्रॉ एरी ब्रू मस्तरात में चल के कहीं जा रही है एक आदमी ने पीछा किया और पीछा करते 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 उनका गटरी का केती छीन करके
और वहां से भाग गया है। ये औरत ने कोशिश की रोकने के लिए, लेकिन रोक नहीं पाया। The frustrated order taken, but the man wish the captain toch bij te maken. तो यही तो संदेश हम देगा। गटैया में केती लाद करके दमवा पका करत हो, तू तो जाने न कि सर का इस नाम इतना चोर, इतना चोर, सही सही सुधा सुधा लोग तुरंत चोर बन जाता है। तो तनी फुर्सत तक रही हो भाई जी, ये देश के हाल तनी बिगड़ते जा रहा है ना। एक बच्ची 18 होख स्वांगर यंग दाम। अब देख तमाशा दुका की, अब देख तू तमाशा कोई के तू भैया के ऊपर विश्वास तू करिए। 18 के होख स्वांगर यंग दाम, ये तू कौन स्वेख में चल करके कहीं जा रही है रेखने किनेकर स्ट्रात ओमखीफिंग ब्रांपियर का से अंदर पहुंच गई है, और वहां तनी आसपास में झलासी है। बस एक आदमी उस बच्ची को देखा, बस पकड़ करके झलासी में कूद पड़ा। और खेफ मोमेंट वेयर से द बैरम ऑफ ड्यूट शक्वाम तो फालन, और आदमिया ने वही दाम पर उन्हें रेप करना चाहा। एट लास्ट ऑफर बखोन तक खेवन खेवन चिल्ला रे बचाओ बचाओ। उकरे बाद में ये हराम खोर आदमी उनके छोड़ करके भगा। जनता वहां पर आया है, ब्रांपियर के लोग दौड़ करके आया है, और ज्यादा चोट भी लगाओ कर दी ही में गिरने से है। ओमदा से द्रियन डर तक वीक स्वांगर एस एम्बुलेंस तुरंत उठा करके स्पोर्ट एशन हेल्प को ले गया है। बहुत खतरा खतरा भैया, इंसान सुरीनाम में है भैया, न जाने ये किसने इन लोगों को ये अपलोडिंग दिया है, किसने इन लोगों को ये बताया है करने के लिए, न जाने कि इन लोगों का उस्ताद के है, इन लोगों का बॉस के है, इन लोगों का बास के है भैया, जो ये सब काम करवा रहा है। श्रीमान डेलानो आ श्री हरफी दे आत्मचेदक, ये अल्बिना में गिरफ्तार हुआ है। डेलानो आ 2018 में पुलिस ब्यूरो में से भागा था, और ऐसे करके इंडस्ट्री वेबसाइट में डाका भी डाली सला, कैटिंग किसी का गटरी का केती चोरी किया। ऐसे ऐसे करके ये दोनों ने कितनी दिनों से सिपाही के हाथ से बाहर था, ये दोनों गिरफ्तार हो गया है। और ऐसे भी इन्फ्लुएंसर या रहमान कंग कंग कनखानलान बरोफ्त फन एन जंग फूखल एन जैस एसएडी, ये जाकर के नालिश की है। एक ऊपर दो आदमी ने हमला किया है डिक्रिमिनेशन, और इनका संग फोकल इनकी हाथ से इनकी पैसा जो था जेब में खींच करके, और ये सब भाग गया है इन द रेस्टिंग फन कॉफी लान। तो इंसान को दाम पर चल करके हाथ में लेकर के ये करे हो, बहुत फोर्सेक तक रही हो भैया, तू न जाने की के फट से चोर निकल गया, न जाने के फट से उनका दिमाग हट जाते हैं और खोपड़ी में यानी कि शैतान के दिमाग आ जाता है। तो ये सब बात आप लोग को हम बताते रहेंगे भाई जी। आप लोग अगर होशियार से काम न करियो सन्ना में, तो ऐसा ही तमाशा आप लोग को रहेगा। हर रजिस्ट्रासी पे एन बिस होल्डर्स, हर रजिस्ट्रासी एन डेटिक बिस होल्डर्स डी एन वर्गनिंग हैबन voor het onderhouden van de route Paramaribo-Nikiri. Minister Albert Jubitana van Transport, Communicatie, Toerisme, je chahte hai ki ye log ko herregistreer kare. Aur minister Nikiri mein tha. PN Bishoders, ye log chahte hai ki ye log ke baare bhi farhokhi laya jaye, क्योंकि ये लोग बड़ी दूर से गाड़ी लेकर के आता है, तो इन लोगों के बारे में भी मिनिस्टर को कुछ करना चाहिए। इसलिए मिनिस्टर सबसे पहले इन डेटिक बेस होल्डर्स को चाहिए दी अनफर्खनिंग है, बा जिनके पास फर्खनिंग है उन सबको हैर रखस्ते करने के लिए। तो आप लोग समझ गए भाई जी, ये निकेरी के जनता के लिए बात है। Bij de gesprekken met de actoren
डायरेक्टर फ्रॉम ट्रांसपोर्ट एंड डिसेस कमिसारस सेनरीटा गोवर्धन भी उपस्थित थे, तो ये सब बात आपको बताना जरूरी था। हमारे भैया जी, जनता, देश के तमाम लोग अभी कनावाइमा के बारे में सरकार फैसला नहीं लिया है। नॉक्स्टेज ऑन दर्जलक वनेर कनावाइमा फेरबोट खात फारन। इस वक्त एमबे संदाका यानी फार पर लाई गई है, यानी कि वो काम शुरू कर दिया है। 3 रोज रहेगा हफ्ता में, लेकिन कनावाइमा और लंबा फेरबोट है, बहुत लंबा, और उसके बारे में अभी कोई फैसला नहीं हुआ है। उसके बारे में फैसला भी होना चाहिए। एक स्टान बेल्ट तैयार हुआ है, स्टान बेल्ट डीसी बाउटर्स के लिए, एक स्टान बेल्ट न भैया जी, एक स्टान बेल्ट डे बाउटर्स। और ये कहां ये लोग रखेगा अभी पता नहीं है, लेकिन एक स्टान बेल्ट हमें देख रहे हैं कि एक स्टान बेल्ट तैयार है। और ये स्टान बेल्ट कहां पर आएगा, के रखेगा पता नहीं है, लेकिन ये स्टान बेल्ट तैयार है। डीसी बहुत से स्टान बेल्ट याद रखना। हमारे प्यारे जनता, आज मखेंता फार्मर्स मार्केट का उद्घाटन हुआ है। ओपनिंग फॉर द मखेंता फार्मर्स मार्केट, मार्केट बाजार कहिए, फ्रेडरिक होपेयर। और मखेंता द फार्मर्स मार्केट इज अ ड्राइव थ्रू मार्केट, मतलब सवारी बैठ करके और आप सौदा खरीदेंगे। लैम्बो प्रोडक्टन फिस फ्लीस एंड अंडर प्रोडक्टन। देखिए मखेंता कनाल वैक में लोग गाड़ी खड़ा करते हैं, फरकेर वहां फिल हो जाता है, इसलिए उसी तरफ है, उसी तरफ एक और खानिसाथी राजेश रामशरण, राजेश रामशरण डायरेक्टर फॉर राजीव अंदरूरन खुद मस्खपे एनफे, ये ड्राइव थ्रू बनाया है फ्रेडरिक होपेक में, मतलब कि सवारी में बैठ करके और ढेर यानी कि स्टांट है, सब स्टांट भारत पर हो चुका है, यानी खुरुंट यानी स्टांट है, मछली के स्टांट है, सब कुछ के है। गाड़ी में बैठ करके द ओपनिंग स्टेडन से दागलक्स फॉर 7 uur tot 18 uur। द मार्क इज गेवेस्टिग्ड आन द फरलेंगे फ्रेडरिक होपवेग 324। द प्राइस फॉर अ स्टांट इज नॉग नीट फास्टगेस्टेल्ड। लेकिन फ्रेश स्टांट इस वक्त नहीं है, सब पर कोई न कोई अपना नाम लिखवा चुका है। तो बहुत तरह के स्टांट है और ये राजीव और खुद के तरफ से किया गया है कि वहां पर फरकेर न रहेगा, वो कि न कि वहां पर डाम की ऑटो पास हो गया, नहीं, वहां धीरे धीरे ऑटो पास होगा। जो लोग सौदा खरीदना चाहेंगे, तरकारी खरीदना चाहेंगे, गाड़ी में बैठ करके आगे पीछे आप हर एक स्थान पर जा करके और अपना सामान खरीद सकते हैं। एक ट्रेन पर है, खेत में ये बनावल है, बड़का खेत है, कितने हेक्टार पर, और वहां पर सब स्थान मौजूद है और सब स्थान पर आप लोग सौदा बेचेंगे। इवानिका के बात है तो सब लोग जाकर के वहां सौदा खरीद पाएंगे। 112 ऑफिसियन नेशनल लीगर का ईद हुआ है। 112 ऑफिसियन कल ये सुरीनाम से नेशनल लीगर ईद हुआ है, प्रेसिडेंट चंद्रिका प्रसाद संतोखी के द्वारा, चंद्रिका प्रसाद संतोखी के द्वारा। आप तो जानते हैं ये है ऑफिसियर 112 ऑफिसियन। उस समय वहां पर भी बफेल हैबर कोलोनेल रॉबर्ट कार्टो डी क्रोमो था और आगे चल करके मिनिस्टर कृष्णा मथुरा जी फॉर द फैंसी। तो जनता, मिनिस्टर मथुरा ये बात कही है कि करीबन 80 मर्द और 32 औरतें बेद हुई है, ये सब द फैंसी का कर्मचारी है।
भाई जी हमारा देश के जनता द नेशनल रेकर जहां पर 112 ऑफिसियन फन सूरीनाम से नेशनल रेकर फॉर मेल ब एडर उन सबको हम लोग मुबारकबाद पेश करते हैं। अरे भैया जी भैया आप जनता तो मैंने अनेक अनेक प्रकार के समस्या आपके सामने रख चुका हूं और आप तो जानते भाई जी प्रेसिडेंट संतोखी ने कोशिश करता है आईएमएफ के साथ मिलकर के सूरीनाम का इकोनॉमी सुधारने के लिए। प्रेसिडेंट संतोखी ये क्या कह रहा है 95% इश्यूज विद आईएमएफ आर ओपकलोस्ट। देखो भाई जी बहुत जरूरी है सूरीनाम का इकोनॉमी तिल लाइन पर लाने के लिए। देश सूरीनाम बहुत तरह के धोखा खाया है जनता, लोगों ने नोच नोच करके जनता को लूटे हैं। हमारा देश जहां पर सब कोई कमाई करता था, बैंक में पैसा जाते थे, सामान यहां से एक्सपोर्टेड होता था, लेकिन डाकुओं ने हमारा देश को लूट लिया है। प्रेसिडेंट चंद्रिका प्रसाद संतोखी ने ट्रांसपोर्ट हाउस ब्लॉक के बारे में जिक्र की कि कितना मिलियन मिलियन यानी कि जो ताश काश में पैसा आना चाहिए डाकुओं ने बांट लेते हैं, लकड़ी चोरी करके और एक्सपोर्ट होता है। तब से कितनी कंटेनर मसलाख में लिया गया, कितनी कंटेनर में लकड़ी देखा गया, लेकिन हम लोग भी जानना चाहते हैं कि कौन कार्टेल है इसके पीछे, कितना लोग गिरफ्तार हुआ, कितना लोग के सजा मिला और कितना लोग को डर लगा। ये टुकड़ा सिर्फ अब सरकार जनता तक न पहुंचावत है, खड़ी की लकड़ी कंटेनर में बसलाख में लिया है, लेकिन कितना लोग इसमें है और कितना कई साल से ये लोग ने सरनाम के लूटले हैं, क्योंकि गरीब ताई जो आज देश में भैल यही लोग के कारण से भैल। एक ग्रुप इंसान मौज करता है और एक ग्रुप इंसान धक्का खाता है। अगर सरकार इसको ना सुधारेगा तो कब लोग सुधारेंगे और कब सुधरेगा। भैया जी एक आदमी जो देश में जो बात उनके मुंह में आ जाते हैं बक देता है, लेकिन ऐसे लगता कि सरकार के कोई परवाह नहीं है उनकी ऐश पराग पर। रोना धोखा क्या कहा है, यह भी असेंबली लेट था और सीएलओ का अगवाकार जो थे रोना धोखा क्या कहते हैं, यूली प्रोबेरन वी एस यूली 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 वी एस यूली यूली प्रोबेरन अल प्रोमिनेंट नेहर्स ऑफ द स्लेटन। प्यारे भाइयों आप तो जानते हैं कि हमारे देश में हम लोग नेहर कुली यांपानेसी ब्लाकामांग हम लोग नहीं कहते हैं, सूरीनामर्स हम लोग सरनामी है सूरीनामर्स। लेकिन ये आदमी ने फिर से अखबार में फिर से प्यार्स में और फिर से देश के हल्ला भेल यदि प्रोबेरन, लेकिन वी एस योगी यदि प्रोबेरन अल प्रोमिनेंट नेहर्स ऑफ द स्लेटन। प्यारे जनता हमारा देश का यूस्टिसी को हमारा देश का सरकार को कम से कम इस पर अपना रिएक्शन देना चाहिए। हम अपने देशों के लिए प्यारे प्यारे लोग बहुत तरह के संदेशा और संदेशा यही है हम आपको ये जो आज ही अखबार में जो जिक्र हुआ है भाई जी अखबार में जो आज जिक्र हुआ है
ये बहुत बात होता ही रहता है और प्यारे जनता जैसे जैसे हम लोग अखबार की खबर आप तक पहुंचाते रहते हैं तो भाई जी ये COVID-19 प्रोटोकॉलन nog steeds van kracht. Dit is commissaris Mohammed Shafiq Gulaman. Inka ye kahna hai, jitne locaties par gaya hai. Ye burgervader apne bestuur ambtenaren ko op de markt van de highway, de Passarlee, de markt Nieuwe Grond. Controleur karwata hai. Aur wo chahte hain ki protocolon ke dwara ye sab bazaar khule aur band ho. De marktbesturen hebben instructies gekregen. Kaise logon ko kaam karna chahiye. De markt bezoekers jo log bazaar jaate hain sauda khareedne ke liye wo log ko protocol ke dwara Peter Jana Chahie. Handen ontsmetten bij de ingang. Mond- en neusbedekking opheffen. Afstand houden. Burgervader kan kahna hai. Ki aise log karega. To bazaar khulega, dukaan khulega, har ek cheez khulega. Lekin jab aap is kaida kanun dwara karega, tab. Janta ke liye maine tarah tarah ki baat ne kaha hai. और अभी ने ये वैक्सीनेर के बारे में भी बात कहा है कि ये धीरे धीरे होगा और धीरे धीरे हमारे सूरीनाम की जनता इस मुसीबत से बच सकता है भैया जी मैंने शुरुआत में कहा है कि एक एक्स डायरेक्टर श्री हेनरी नूर मोहम्मद हबीब हसन खान आज शाम को 3 बजे 71 साल की उम्र में स्पुत एशन द हुलप में वफात हुआ है एक्स डायरेक्टर हेनरी हसन खान शोलन खमीस खाब जो लेडी दौरप में है आउट फोर्सेटर फन मस्की हिमायतुल इस्लाम वेल खदाक्सी एंड फुटबॉल फरीनिखिंग मी नर्फा पता चला है कि कल बीफे को 10 बजे इनका जनाजा घर पर होगी 10 बजे दीदार करने उससे पहले दीदार करने के मौका रहेगा और फिर हिमायतुल इस्लाम रहमल बुईटी में उनका तदवीन होगी भाई जी हम लोग रिश्तेदार हसन खान को उनकी गमी में हम लोग शरीक हैं यह खबर हम लोग को मिला हमारे सूरीनाम के जनता वैसे तो आप सब जानते हैं कि हम लोग क्या कर रहे हैं और हम लोग का काम जो है वो अभी तक जारी है देखो भाई जी इस वक्त जैसे आप लोग जानते हैं बस गाड़ियां एक फरहोखिंग के बारे में बात कर रहा है बोट वगैरह नहीं चलता है वो बंद है स्कूल शुरू हो चुका है अभी तक कांतोर अमतनार के कांतोर अभी तक बंद है या स्कूल शुरू हो चुका है तो कम से कम सरकार को अब लांटी के कांतोर जो कुछ समय से बंद है उन्हें भी धीरे-धीरे कांतोर को अब खोल देना चाहिए क्योंकि यह बहुत जरूरी भाई जी कि कांतोर जहां पर काम होना चाहिए हर एक मिनिस्ट्री पर हर एक जगह पर कांतोर के कारोबार शुरू हो जाना चाहिए मैं खास करके
निकेरी के जनताओं के रंग से धान के बारे में, वो लोग मिनिस्टर फॉर एलएफए को इंतजार कर रहा है कि मिनिस्टर निकेरी में जाकर के और खेतियर के जितने अखानी साक्षी है सब अखानी साक्षी से पहले बात करके और धान के प्राइस मुकर्रर करें, क्योंकि वो लोग ने एक कैलकुलेशन बनाया है डी हॉन्डर एस आर डी पर बाल। हम लोग जानना चाहते भाई जी कि इनपुट्स के मामला, देखो गयाना में इनपुट्स के बारे में सरकार ने वो लोग को मौका दिया फ्री फॉर इनफो रेस्टन हमारे खेतियर के लिए सरकार क्या कर रहा है, वो लोग इंतजार कर रहा है क्योंकि धान कटने का समय आ गया है निकेरी में और धान का प्राइस के बारे में सबसे पहले वो लोग जानना चाहता है। भाई जी बहुत जरूरी है, हमारे देश में एक ही चीज जो ज्यादा हम लोग जिस पर ध्यान रखते हैं वो है धान। और तो सब जितने था सब चौपट है देश के अंदर में, लकड़ी के बाद उधर स्मोकर होता है। सरकार को अगर खेती के बारे में चिंता न करेगा तो एक रोज बड़ी मुसीबत में हम लोग जनता पर जाएगा। हम लोग के देश में सब कुछ होते हुए यहां लोग टेल टेल चिल्लाते हैं, यहां लोग ये चिल्लाते बकुआ वगैरह, और भी सूरीनाम के एलएफए मिनिस्टर को चाहिए कि बेलखी से मछखपेई, जो सूरीनाम के मछखपेई छोड़ करके राज बिलाद करके देश छोड़ करके भाग गया है, उस पर कम से कम मुकदमा चलाने के लिए, क्योंकि वो लोगों एक कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक यानी कि फाई ने उद्घाटन किया था और चुप्पे से वो लोग देश छोड़ करके कर्जा ले करके भागा है। हमारा देश सरकार अभी तक क्या किया है इसके बारे में, उन लोगों पर मुकदमा होना चाहिए, वो लोग ने हम लोग के साथ गद्दारी की है, क्या ये सरकार नहीं जानता है? भाई जी हम लोग सब कोई जानना चाहते हैं कि क्या देश के अंदर में हो रहा है, देश के अंदर में क्या क्या होने वाला है, सरकार जितनी अवदरख्त दिया है कहां तक ये अवदरख्त यानी पहुंचा हुआ है, जिस तरह से लोग ने कहता है भाई जी कि हमारा देश सूरीनाम में इतना कर्जा सरकार ने लिया पुराना सरकार ने, ये नया रखियरिंग वो कर्जा के बारे में आईएमएफ से बात कर रहा है। ये सब समस्या देश को और जनता को जानना चाहिए कि कितना कर्जा पुराना सरकार ने लिया और वो कर्जा कितना अफलोस हुआ है और ये कैसे अफलोस होगा। ये सब बात कह करके भैया जी मैं आप लोगों से इजाजत चाहूंगा, अगले प्रोग्राम में हम आपसे फिर मुलाकात करेंगे और जितने बातें अधूरा रह गया है वो सब आपके सामने रखने के लिए। आप कोविड 19 कोरोना वायरस इससे आप बच करके रहिए, मौन का हमेशा देश मौन का। Dit is Rashid Pierkans, Kal Aaj Orkal. We gaan nu praten met de minister van Natuurlijke Hulpbronnen. Dat is minister David Ambia Mofo. Minister, welkom in Rashid Pierkans, Kal Aaj Orkal. Dank u wel. Ik ben er graag. Ook een goede avond aan de kijkers thuis en uiteraard ook de luisteraars via de radio. Minister, voor we gaan beginnen met uw departement, vertelt u het geheim van uzelf aan de kijker? Waarom bent u zo slank? ik denk niet dat er een geheim is, maar het zit in de genen. De mannen in mijn familie die zien er zo uit. Dus geen apart geheim. Bent u de slankste onder de ministers en het kabinet als u naar de RVM gaat? Ik denk dat ik in die groep thuis hoor. Ja, ik weet niet of het de slankste is, maar wel in de groep. Ik hoor wel thuis in de groep der slanken. Oké, geweldig. Ook, ja. Geweldig.
Want toen die minister binnenkwam, dan dacht ik, oh god, ik wil toch als hem eruit gaan zien, maar dat lukt me toch even niet. Dus soms word je wel een klein beetje jaloers als de mensen er toch relatief er beter uitzien dan jou. Ja, dankjewel. Maar just work out, het kan helpen, zegt men. Oké. En let ook op wat naar binnen wordt gewerkt. Geweldig, geweldig. Hou het zo, hou het zo. En ja. Ik hoop ook eens als u te gaan zijn in slankheid. Ja, dat is mijn hoop. Als u ernaar werkt, de zelfdiscipline, denk ik dat het wel moet komen. Oké, minister, in 2003 bent u afgestudeerd. U hebt toen een scriptie toen geschreven over natuurbeheer in het Centraal Suriname Natuurreservaat. Dat is het grootste natuurreservaat van Suriname en een van de grootste beschermde tropische regenwouden ter wereld. Is een beschermd goed. Het staat op de werelderfgoedlijst van de UNESCO. Wat waren uw uitgangspunten tijdens het maken van die scriptie? Wat was u opgevallen dat u hebt geschreven in die scriptie van u? Ja, het ging meer over natuurbeheer, waarin we de mens centraal staan. Centraal stellen. U moet weten, onze bossen, die zijn meer dan een verzameling bomen. Je hebt er gemeenschappen wonen, duurzaam, tribale gemeenschappen. En het uitgangspunt was dat zij, want zij maken gebruik van de bossen. Dus dan moet je ze ook betrekken bij het beheer van het bos. Dus dat was het uitgangspunt. Hoe kunnen de lokale gemeenschappen een bijdrage leveren aan de bescherming van de natuur? Oké, als u nu kijkt in de periode 2003, toen u uw scriptie hebt gedaan, en nu naar de periode van 2020, bent u tevreden als u nu om u omkijkt hoe het wordt beheerd? Ja, we hebben stappen voorwaarts gemaakt, maar thuis weet men het en mijn studenten die weten het ook van deze meneer is nooit tevreden. We hebben wel stappen voorwaarts gemaakt, maar er is uiteraard ruimte voor verbetering. Wat denk je dat het een beetje beter zou moeten? Natuurlijk nog steeds de plek, die de lokale gemeenschappen moeten vervullen. Mm-hmm. Ik vind dat ze een betere bijdrage kunnen leveren. Meer ook op het gebied van hoe hebben ze al die eeuwen omgegaan met de natuur. Hoe hebben ze al die eeuwen de natuur in stand kunnen houden? Mm. Ze hebben de natuur niet vernietigd. Maar die informatie moet een wisselwerking zijn. Dus het moet niet zo zijn dat vanuit het centraal gezag, vanuit de overheid, zaken geïmplementeerd worden. Maar er moet een wisselwerking zijn. Ja. Er kan sprake zijn van community conservation. En ik vind dat we richting dat concept zouden moeten gaan. Dat concept zouden moeten adopteren in ons beleid. Hoe kijkt u er tegenaan dat in de afgelopen periode, voordat u minister was, dat is natuurlijk niet een periode, waren er berichten gekomen dat er mensen toch in het gebied opereerden die schade aanrichten aan het gebied, onder andere door het gebruik van kwik in de nabije omgeving? Ja, dat is een probleem. Als we dan gelijk een link maken met mijn beleid, omdat mijnbouw een van de hoofdbeleidsgebieden zijn van het ministerie. Het gebruik van kwik in de goudwinning is een groot probleem, moeten we vooraf vaststellen. We gebruiken al decennia kwik in de vrije natuur. Recentelijk hebben we ons aangesloten als partij bij het Minamata-verdrag, waarin wij ons hebben gecommitteerd om kwik uit te bannen in de kleinschalige goudsector. Wel nu, als we kijken naar het aantal huishoudens in Suriname dat afhankelijk is van de goudsector, we vermenigvuldigen dat gerust met vier mensen per gezin, dan hebben we nog niet meegenomen de spin-offs van de sector,
allerlei businesses in Paramaribo, rond Paramaribo, die afhankelijk zijn van de kleinschalige goudsector. Dan moet ik zeggen dat een groot deel van de Surinaamse economie thans afhankelijk is van de kleinschalige goudsector. Is significant. Dus daar moet je met je beleid niet met een bottenbijl ingrijpen. Je moet wel prudent beleid maken om geleidelijk aan tot die uitbanning te komen. En wij vinden dat je de artisanal miners, de kleinschalige goudzoekers, een alternatief moet bieden. Op dit moment is dat alternatief hen niet bekend. En vandaar dat wij middels het MSAC-project van plan zijn om ze dat alternatief aan te reiken. Dat niet alleen, maar ze ook trainen in het gebruik ervan. Wij weten vooraf dat het investeren in die quick-vrije methoden dat het duurder is, dat het meer kost. Maar we stellen ook vast, en dat zal in de outreach naar die groep ook naar voren komen, dat de recovery met die methoden veel groter zal zijn. Dat wil zeggen dat uit een mijn er veel meer goud gehaald kan worden. Dus on the long run hebben ze juist voordeel wanneer ze overstappen op de meer milieuvriendelijke methoden. Dus dat is wat we willen doen. We willen dat alternatief aanbieden voordat wij zeggen en nu moet je stoppen met het gebruik van quick. Dat is het beleid van de regering ten aanzien van het geleidelijk. Is er een bepaalde stappenplan? Want aan de ene kant, het is ook door vele mensen eerder gezegd dat wij naar een quick-vrij model moeten gaan in die goudsector, ja, voor die kleine mining sector althans. Maar aan de ene kant willen we die sector behouden. Maar aan de andere kant ligt het ook veel schade aan, één aan het milieu en ook aan de gezondheid van de mens. Ja, dus hoe zetten jullie dat op een weegschaal? Dus daarom moet je nu optreden. Het project heeft een doorstart gemaakt. Er waren wat vertragingen in verband met COVID en zo. Omdat we mining en technical centers moeten opzetten in het binnenland. Maar die doorstart is er gemaakt. En de nodige sollicitatieoproepen verschijnen ook in de krant deze dagen. Dus we hebben het project opnieuw opgepakt. Ja. In elk geval om voortvarend ervoor te zorgen dat we het alternatief aanbieden aan de kleinschalige goudsector. Want zonder dat alternatief zullen ze niet overstappen massaal op het gebruik van quickvrije methoden. Met de minister van Natuurlijke Hulpbronnen praten we vandaag in Rachid Pierkans Kalanger. U hebt in september 2020 een commissie geïnstalleerd die voor de goudordering moet zorg dragen. Dit is niet de eerste commissie die door een regering geïnstalleerd is geworden om ordering te brengen. De vorige regering hebben het ook geprobeerd. Jammer genoeg hebben we daarna bitter weinig van gehoord. Wat moet deze commissie speciaal gaan doen en welke richtlijnen hebben zij om tot die ordening over te gaan? Belangrijk is om vast te stellen, correct, er was al een commissieordening goudsector. Een presidentiële commissie toen. Die hebben we geëvalueerd. Uiteindelijk was het besluit van de regering om de presidentiële commissies te ontbinden. En waar nodig opnieuw nieuwe commissies in het leven te roepen. Gezien het belang van de ordening van de kleinschalige goudsector hebben we besloten, dat was ergens begin september, om een nieuwe commissieordening van de kleinschalige goudsector in te stellen. Met als taak concrete adviezen ten aanzien van niet alleen de ordening, maar ook adviezen op het gebied van hoe kan de overheid meer halen financieel uit die kleinschalige goudsector.
Dus die commissie is aan de slag gegaan en zijn wat adviezen gegeven. En thans, dus op dit moment zijn we bezig die adviezen om te zetten in concrete beleidsacties. Okay. Omdat we heel snel willen overgaan tot het inzichtelijk maken van die sector. Mm-hmm. Middels een grootscheepse registratie. Mm-hmm. En wanneer de sector inzichtelijk is, dan kan je een lokaal gaan heffen. Heffingen introduceren. Het is vaker geprobeerd door verschillende regeringen. Klopt. Waarom denkt u dat deze commissie het beter zal gaan doen dan de vorige? Ja. En de regeringen zeggen allemaal hetzelfde bijna. Mm. We moeten meer belastingen gaan halen uit die sector. We willen ze ordenen, we willen ze registreren, we willen ze niet ontmantelen, we willen ze alleen in lijn brengen. Mm. En daarvan willen we ons dubbeltje ook terugkrijgen ervoor. De rest moeten ze ook waarschijnlijk gaan houden. Tot nu toe is het niemand gelukt. Waarom denkt u dat het dit keer beter moet gaan? Waarom het gaat lukken? Op dit moment, terwijl we zo praten, ik kan zeggen dat de staatsbesluiten al ready zijn. Voor een deel moet er een nieuwe wetgeving. En het kan zijn een totaal nieuwe wet, of het kan zijn een aanpassing van de vigerende mijnbouwwet. Dus daarmee zijn de juristen nog bezig. Maar de zaken die per staatsbesluit geregeld kunnen worden, nou, daarvan zijn die staatsbesluiten al zo goed als ready. Eén staatsbesluit specifiek op het gebied van de royalty is al volgens mij op 21 januari was het, mm-hmm. is het gepubliceerd. Dus we zijn al bezig in de praktijk. Ja, maar hebben jullie een idee hoe jullie belastingen gaan? Royalty is een heffing, maar hoe denken jullie de belastingen te heffen op zo'n groot veld? Want het gebied, dat is geen klein gebied. Ja. En het lijkt me niet zo gemakkelijk om de mensen te controleren over precies wat verdienen ze hun inkomsten. Want ze opereren niet allemaal hoogwaarschijnlijk volgens boekje, toch? Ja. Maar hoe denken jullie dat in te gaan schalen? Nou, het is een uitdaging, die uitgestrektheid van het gebied. Niet alleen, ook de mobiliteit is een uitdaging. Maar het systeem is al uitgewerkt, waarbij er gebruik gemaakt zal worden van rangers, field rangers. Het zijn meer mensen uit de lokale gemeenschappen zelf die getraind zullen worden om dat werk op zich te nemen. Met Belastingdienst is de Belastingdienst is er een hele goede samenwerking. De bedoeling is dat de Belastingdienst de lead heeft in het veld en ondersteund qua logistiek door de unit ordening kleinschalige goudsector van het ministerie. Ja. Justitie en politie heeft een rol te spelen en ook het ministerie van Defensie. Het gaat erom van algemeen de overheid wil het centraal gezag terug hebben op de goudvelden. Mm. Op dit gebied, op dit moment, is er een situatie van Wild West. Ze hebben hun eigen wet en regelgeving ongeschreven. Dat kunnen wij niet accepteren. Er zijn veiligheidsissues, er zijn gezondheidsissues. Mm. We willen het centraal gezag terug. Ja. Maar daarvoor moet je de zaak eerst inzichtelijk maken. Okay. Als u mij op dit moment zou vragen van hoeveel goudzoekers zijn actief in de kleinschalige goudsector. Ik zou zeggen van, nou, ik lees in rapporten, schattingen tussen 10.000, 20, 30, 40.000. Mm. Niemand weet het exact. Ja. Dus, en daardoor kan je ook geen beleid maken. Correct. Dus we moeten de zaak inzichtelijk maken. We moeten starten heel binnenkort met de registratie en die voorbereiding. Minister, hebben jullie wel enig idee hoeveel van onze eigen mensen, Surinamers, in die sector zitten en hoeveel buitenlanders in die sector zitten? Want het is al jaren zo bekend. Ja, dat er veel Brazilianen in die sector zitten. Veel. Heel veel. Kan ik ook zeggen. Dus, maar hoeveel? Maar in procenten, verhoudingen? Ja. Hebt u nog geen idee niemand van hoe groot dat is? Ja, niemand weet het. Ja. Er zijn schattingen. Er hebben zoveel rapporten.
gelezen erover. Het zijn allemaal schattingen. Okay. Niemand weet het exact. Okay. Vandaar dat die... Heer minister, een van de componenten die ze allemaal nodig hebben in dat systeem, dat is brandstof, dat is benzine. Klopt. En benzine, die koop je op bepaalde plaatsen alleen. Die kan je op bepaalde plaatsen kopen. En een vat kan je niet zo op je schouder om naar binnen te brengen. Mm-hmm. Een vat olie, een barrel. Ja. Kan er geen controle uitgevoerd worden waar die benzine gekocht worden? Want aan de hand van hun benzinegebruik en benzineconsumptie kan die inschatting wel gemaakt worden. De benzine koop je bij een pompstation. Ja. En dan vindt het overigens een weg naar de locatie toe. Ja, dat is uiteraard een manier om het te doen. Maar daarmee heb je dan inzichtelijk gemaakt het verbruik van benzine. Maar er zijn zoveel andere aspecten. Mm. Ja, uiteraard zijn er meer. Juist, en er is ook vooral in het dan specifiek het Oost-Suriname gebied, is er dan mogelijk sprake van smokkel van benzine naar Frans-Guyana. Mm. Dus het zal niet een vertrouwd beeld geven, maar het is een van de methoden om te kunnen starten. Maar er gaat zoveel meer om in die kleinschalige goudsector, waarop wij geen grip. Mm-hmm. En als ik kijk naar dienstverleners, als ik kijk naar bedrijven, winkels, bordelen op die goudvelden. Mm-hmm. Ja. Wij weten niet hoeveel en wie en waar. Minister, met al die discussies die u hoogwaarschijnlijk sinds u bent aangetreden hebt gevoerd met mensen binnen die sector en binnen uw kringen. Ik bedoel, wanneer ze de goud hebben gewonnen, waar gaat dat goud naartoe? Aan wie verkopen ze dat ding? Dus er is een... Ik bedoel, 20 kilo goud zou je ook niet op je schouder zomaar en smokkel je ook niet gewoon weg. Ja, iets vooraf. Natuurlijk zijn er vaste afspraken in de goudbusiness, in de goudsector. Van wat is het deel dat de ondernemer overhoudt? Wat is het percentage dat de machinehouder moet verdienen? Wat is het percentage dat de arbeiders moet verdienen? En wat is het percentage dat gaat naar de landlord? Want dat is ook een fenomeen in die kleinschalige goudsector. Ja, het zijn die mensen die hun terrein onderverhuren. Om het zo uit te drukken. Hun terrein, het kan zijn... wanneer ik zeg hun terrein, moet ik dit doen. Mm-hmm. Maar er is ook sprake van onderverhuur door houders van mijnbouwrechten. Mm-hmm. Dus dat moeten we ook niet uit het oog verliezen. Ja. Wat in feite niet zou mogen, vooral wanneer er sprake is van een exploratierecht. Mensen hebben een beschikking om te mogen exploreren, maar... Ja, die stellen zich op als landlords ook en plaatsen mensen op de concessies om naar goud te zoeken. En dan innen ze een bepaald percentage. Dus dat zijn allemaal aspecten die we bloot willen leggen met dit onderzoek, met deze registratie. Ja, maar is er enige indicatie in geval er smokkel plaatsvindt? We weten dat er opkoopbureaus zijn, illegale goud op opkoopbureaus. Maar we geloven ook wel dat de mensen een dubbeltje meer kunnen krijgen dat over de grens ergens naartoe gaat. Wij hebben recentelijk de royalty verhoogd. En bij de verhoging van de royalty hebben we meegenomen de hoogtes. Want ook in Frans-Guyana, ook in Guyana heb je royalty. Maar we hebben meegenomen dat we... in elk geval niet hoger gaan zitten dan de buurlanden, waardoor je in feite de weg opent voor meer smokkel. Dus je houdt het aantrekkelijk voor ze kwam bij ons? Natuurlijk, het is ons goud, verkoop het aan de... Want als Guyana meer geeft, gaat dat ding over de grens als Guyana meer geeft? Minder toch? Juist, dus als ze minder royalty betalen, dan is het aantrekkelijker om het daar ten verkoop aan te bieden. Dus dat willen we in elk geval niet stimuleren, vandaar dat we rekening hebben gehouden daarmee. Maar het is ons goud en zoals wij zeggen, zoals de president altijd zegt, van de natuurlijke hulpbronnen behoren de staat toe.
waarmee we bezig zijn, ja, is gewoon na te gaan hoe de Surinaamse gemeenschap in het algemeen, hoe wij als Surinamers meer kunnen verdienen, meer kunnen overhouden vanuit die kleinschalige goudsector. Met de minister, dat is ons goud. Met de minister van Natuurlijke Hulpbronnen praten we vandaag in Rashid Pierkans Kalantjokal. Minister, wat is de rol van Kaloti in Suriname? Kaloti, bekend bij u. Is bekend bij mij. Wat is hun rol? Want zij verwerken, zij kopen en ze shippen zij, het ergens. Wel, ja. Wat is hun rol in dit alles? Als, zij zijn meer belast met dat stukje. Zij houden zich meer bezig met het stukje export van het goud. Maar dat is dus het beleidsgebied van mijn collega van Financiën. Ja. Ik hou mij bezig met de productie, opkoop, maar wat export betreft, dat is prima. Behoort niet tot mijn taakstelling. Dus dat zal ik het aan minister Agaibers een keertje gaan vragen. Maar wat is uw rol bij de Scallions? We horen ticht jaren dat die Scallions aan de ketting gelegd gaan worden. Minister Dodson was eens zeer vrolijk en kwam zeggen van we gaan alles aan de ketting zetten. Het lukte hem even 2 weken aan de ketting en toen was alles weer vrij. We hebben deze regering gehoord, onder uw leiding als minister, dat de vergunningen niet verlengd gaan worden. Mijn vraag in deze is nu, hoeveel Scallions opereren er nu? Waar opereren ze? En wanneer vervalt de laatste vergunning? U zegt van Scallions zouden aan de ketting gelegd worden. Maar wat ik heb overgenomen is een situatie waarbij ze niet aan de ketting zijn. Ja, en kort voor het vertrek van die minister, dat er, waren ze vrij. Wat zegt u? Waren ze weer vrijgegeven? Nou, waren er vergunningen, beschikkingen uitgegeven. Meer? Dus dat was, als ik het goed heb, mei 2019. Ja, ja, mei 2019. Voor in elk geval de expiratiedatum moet liggen ergens eind december dit jaar. Als ik het goed heb, is het 31 december. Maar dat is één deel, dat gaat meer om de Scallions die opereren op het Stuwmeer. Laat maar zeggen, in het gebied rondom het Stuwmeer, beter geformuleerd. En de Saramaca rivier. Wij zijn in gesprek gegaan met de eigenaren van de Scallions. Ze weten wat het beleid van de regering is. Sowieso hebben we aangegeven, verlenging zit niet erin. Maar daar waar het mogelijk is, vragen we ze om in lijn met de geest van het beleid ook, ja, als het kan, eerder de activiteiten stop te zetten. En dat zien we gebeuren. Bijvoorbeeld op de Saramaca rivier heb je geen activiteiten meer. En dat ander deel heeft betrekking op de grensrivieren Marowijnen en Lawa. En daar, voor dat gebied, hebben we een nauwe samenwerking met de Franse autoriteiten. Twee weken geleden waren we nog bezig met ze in het veld. En over 2 weken hebben we weer een patrouille. En ik moet zeggen dat de samenwerking heel goed is en ze ondersteunen ook heel goed qua logistiek. Wat we nu gaan doen bij de volgende trip met de volgende expeditie met de Fransen, is dat wij de Scallions zullen markeren. Niet alleen fysiek en dat ze zichtbaar zijn vanuit de helikopter, want we willen geen kat en muisspel, maar ze krijgen ook een GPS-tracker. Ja, en zodat je ze kan volgen. Want, dus dat is ten aanzien van de operaties in het veld. En mijn collega van Justitie en Politie en ik hebben een goed gesprek gehad met de procureur-generaal. Hoe deze zaak aan te pakken. Van, moet je in beslag nemen, moet je confisceren en alles daaromheen. In elk geval, we hebben duidelijke
instructies van de procureur-generaal om verder te gaan. Belangrijk is dat we de zaak beleidsmatig aanpakken en dat we dat in nauwe samenwerking met de Franse autoriteiten doen. Minister, zover ik weet, u corrigeert mij, is er geen wetgeving dat wij mogen menen op water. De regering hebben een gedoogbeleid gevoerd en zeggen van jongens, gaan jullie maar. Ik denk niet dat er een wetgeving is dat we mogen menen. Gaat u dat gedoogbeleid doorvoeren? Maar we hebben, ik heb juist aangegeven dat de activiteiten sowieso op de grensrivieren gestopt worden. En dat de activiteiten op rondom het meer, laten we zeggen de andere waterwegen van Suriname, een deadline dat, hebben. Ja, dat die, zij hebben een deadline. Okay. Dus dat is duidelijk. Ja. Met de minister van Natuurlijke Bronnen praten we vandaag in Kalajorkal. Met minister David Ambiamofo praten wij vandaag in Kalajorkal. Minister, hoe kijkt u er tegenaan dat het wel voorkomt dat mensen cyanide gebruiken in de goudvelden? Bent u dat ook tegengekomen? Of van gehoord? Niet tegengekomen, de geluiden gehoord. Mm-hmm. En natuurlijk op onderzoek uitgegaan. Waarmee wij nu bekend zijn, is het gebruik van kwik in de kleinschalige goudsector. En we weten allemaal wat de negatieve gevolgen zijn van het gebruik van kwik op mens, op dier, op de natuur. Maar de laatste tijd is er een nieuw middel geïntroduceerd, meer door de Chinese goudzoekers in het binnenland. En wij vingen de geluiden op dat het zou gaan om cyanide. In elk geval hebben we met de importeurs gesproken om de import stop te zetten. Vanuit mijn ministerie is de instructies gegeven aan de unit ordening goudsector om overal waar dat spul in het veld wordt tegengekomen, dat het in beslag wordt genomen. Totdat wij meer informatie hebben over de samenstelling van het product en de werking ervan, de impact ervan op de natuur. Er is wat onderzoek gedaan door een multinational in Suriname. Maar ik heb de importeurs ook gevraagd van kom met een onafhankelijk onderzoek. Financier zelf een onafhankelijk onderzoek. Dat onderzoek is ook verricht geworden door een Nederlands laboratorium. Het onderzoeksrapport heb ik vorige week ontvangen en dat heb ik bestudeerd en ik heb het doorgeleid naar het ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu voor een onafhankelijke opinie. En wij wachten. Dus het is naar het NIMOS gegaan? Ja, voor een onafhankelijke opinie. En op basis daarvan denken wij samen met natuurlijk ministerie ROM om besluiten te nemen. In elk geval, ik ben maar een arme bestuurskundige, lang geen chemicus. Maar wat ik heb gelezen in het rapport is dat het middel niet zo schadelijk zou zijn. In elk geval helemaal niet te vergelijken met de schade die kwik aanricht. Maar net wat ik eerder zeg, ik ben geen deskundige op dat gebied. We wachten de deskundige opinie af. Oké. Heer minister, concessies, goudconcessies zijn door verschillende regeringen uitgegeven. Ja. Aan diverse mensen, aan diverse ondernemingen. En het is publiek geheim dat vele van deze burgers die wel een concessie hebben verkregen, deze concessie niet benutten. Klopt. Niet benutten. Hebt u een onderzoek gedaan sinds uw aantreden om na te gaan bij wie die concessies zijn, wat ze met die concessies doen, gebruiken ze het of gebruiken ze het niet, voldoen ze aan de vergunningsvoorwaarden? Zo nee, welke stappen gaat u ondernemen om ervoor te zorgen dat het eventueel terugkomt in de boezem van de staat? Mooie vraag.
belangrijke vraag, omdat het van belang is om te weten dat wij een greenstone belt hebben in Suriname met significante goudvoorkomens, hele rijke goudaders. Maar die greenstone belt van ons, ja, die is bijna voor 100% uitgegeven. De greenstone belt, laat me zeggen, die belt alleen heeft de potentie. Kunt u de mensen een beetje uitleggen wat u met daarmee bedoelt, zodat de mensen inzicht hebben om te zeggen dat is een greenstone belt? Ja, dus het heeft meer te maken met de geologie van dat bepaald gebied op basis daarvan is er significant meer goud voorkomens dan in andere delen. Okay. En dat gebied heeft de potentie om 10, 11, 12 mijnen vergelijkbaar met IAM Gold of Newmont te kunnen hebben. Maar wat hebben wij gedaan met ons concessie-uitgiftebeleid? We hebben de concessies uitgegeven voor een groot deel aan rentseekers. Aan mensen die speculeren. Mensen die in veel gevallen, ik moet het goed formuleren, goed nuanceren. Mensen die in veel gevallen, nogmaals, niet in ieder, maar dat is het overgrote deel, niet de potentie hebben, niet de capaciteit hebben om goed te exploreren en uiteindelijk een goede mijn, een grote mijn, uit de grond te stampen. Maar ze zitten te wachten op een buitenlandse investeerder die zegt van ik wil een deal met je aangaan en ik geef je zoveel. Dus gewoon om te speculeren. Dat is één. Zij die niet speculeren, accommoderen kleinschalige goudzoekers die bezig zijn met alluviaal goud. Ja, en met alluviaal goud kom je niet tot een significante mijn. Ja, dat is wat wij gedaan hebben de afgelopen jaren ten aanzien van ons concessie-uitgiftebeleid. En wat nu gebeurt, is dat er nu zoveel grote buitenlandse bedrijven interesse hebben om te komen, maar er is geen ruimte om ze te accommoderen, omdat de concessies zijn uitgegeven aan rentseekers. Ja? Dus nu en afgelopen week hebben we daarover ook een meeting gehad, de president, de vicepresident en ik en enkele andere ministers ook erbij. Waarbij we nadenken over hoe gaan we dit moeten aanpakken. Het is niet eenvoudig. De mensen hebben hun beschikkingen. Maar hoe kan je met de wet in de hand ervoor zorgen dat deze gebieden, deze concessies, uiteindelijk productief worden ingezet en wel significant. Ja, met alluviaal goud is mooi, maar dat is nog te kleinschalig. Verdien je bijna. Maar mensen die een concessie hebben, of een beschikking hebben, hoe je het wilt gaan noemen, die hebben een bepaalde periode dat ze tot eerst onderzoek moeten gaan doen. Ja. En dat een onderzoek doen, dat kost een heleboel geld om te doen. Ja. En voldoen ze wel aan een desbetreffend termijn, dat ze zeggen, ik heb het gedaan. Want als ze dat niet doen, dan is er toch reden genoeg om te zeggen, jongens, jullie eerste voorwaarden zijn jullie nu al niet nagekomen. Ja, maar ik wilde niet in de details, maar in elk geval, de mijnbouwwet is duidelijk. Mm. De mijnbouwwet geeft wat zaken aan. Mm. Maar op dit moment, in dit vraaggesprek, wil ik daarop niet ingaan, om strategische redenen. Oké, maar wanneer ik koffie kom drinken bij u dan wel. U weet hoe het gaat, dan kan het wel. Oké, prima. Maar de wet biedt wel de ruimte. Ja, juist. Biedt wel de ruimte. Ja.
Minister van Natuurkunde Bronnen praten we vandaag in Rashid Pierkanskal Ajorkal. Goud is onze grootste bron van inkomsten in ons land. Ten opzichte van alle vormen van deviezen die wij verdienen, is dat goud. Maar goud is ook een commodity dat afhankelijk is van de wereldmarktprijs. De ene keer zit de prijs goed en de andere keer zit de prijs niet goed. Hoe stabiel is deze sector voor ons als land? Want we hebben ook gezien dat die goudprijs een keer gedaald was naar bijna tegen de $1000 per troy, ons $1100. Vandaag ligt die toevallig goed. Hij ligt op $1800. Dat, 3 weken geleden was hij rond de 2000. Deze vormen van sectoren zijn totaal afhankelijk van de wereldmarktprijs. Hoe stabiel zijn deze sectoren voor een land? Want de ene keer kan het goed gaan, de andere keer kan het fout gaan. En ook qua inkomsten voor het land. Ja, het is, we hebben het gezien in onze 100 jaar ervaring met de bauxietindustrie. Wanneer je afhankelijk bent van wereldmarktprijzen, dan kan je niet praten over een stabiliteit voor jouw economie. En het heeft zo'n grote invloed op onze economie. Maar om concreet antwoord te geven op uw vraag, we kunnen niet zeggen dat er sprake is van stabiliteit. En daarom moeten we gaan diversificeren. En daarom moeten andere sectoren ook ontwikkeld worden. Zodat je niet afhankelijk blijft van die ene commodity. Prima. Heer minister, mensen die een concessie hebben, die hebben ook een regel dat na gebruik ze die concessie moeten rehabiliteren. En in een goede staat teruggeven. En zo hebben we van die grote onderneming Suralco onder andere, die is weggegaan. In de vorige periode was er zo'n Johario Trousseau, allerlei discussies van dien. U hebt een commissie ook, dacht ik, geïnstalleerd. Klopt. Om na te gaan in welke staat ze die concessies teruggeven. En zijn die discussies ook gevoerd eventueel als er sprake is van milieuschade, of ze voor die schade gaan betalen? Ja, de concessies zijn teruggegeven. Waarmee we nu bezig zijn, heeft te maken met rehabilitatie van de uitgemeinde gebieden. Die commissie is ingesteld en ik moet aangeven dat ik tevreden ben met de aanpak, de werkwijze en de drive van de commissie. Het gaat erom dat de uitgemeende gebieden gerehabiliteerd moeten worden. En misschien moet ik dit aangeven. Velen hebben het idee dat de locaties teruggebracht moeten worden in de situatie waarin ze verkeerden voordat de mijnactiviteiten waren begonnen. Maar dat hoeft niet. Je kan andere bestemmingen geven aan de locaties, aan de uitgemeende gebieden. Van recreatie, sport, noem maar op. Belangrijk is dat Alcoa de plannen met ons moet delen. Dat is overeengekomen. Die commissie die is counterpart van Alcoa. En de commissie gaat de plannen bestuderen, beoordelen. En pas wanneer wij aangeven van er is groen licht, dan pas kan er de rehabilitatie aangepakt worden. Dus we are on top of it. Oké. Okay. Minister, een onderneming die van de overheid is, onder de staat valt, dat is Grasalco. Klopt. Grasalco is nu onder de nieuwe regering. Is er schade bij de onderneming aangericht? Zo ja, hoe groot is die schade? Waar kijken we precies naar? Schade in de zin van In materiële zin, financiële vorm en ook in de vorm van de concessies die ze onder beheer hadden. Ja, want Grasalco beheert een heleboel concessies. Ja, klopt. Twee zaken moet ik aangeven. Conform de Delfstoffenovereenkomst met IM Gold moet Grasalco een x-bedrag krijgen op basis van de productie als royalty. Maar weet wat gebeurd is tijdens de vorige regering.
Er is een besluit genomen om een bestemming te geven aan die middelen, waardoor het bedrijf geen aanspraak meer maakt op die middelen. Dat is één, om te praten over schade. Twee, het bedrijf had een programma om een goudmijn op te zetten in elk geval het Lelygebergte gebied. Daar heeft het bedrijf geïnvesteerd in exploratie, etelijke miljoenen. En ja, het verbaast mij te moeten concluderen dat er toen niet in het belang van de staat Suriname is gehandeld door die concessies van Grasalco toen, het was 2-3 jaar geleden, in te trekken en af te staan. Dus u wilt het, u praat heel erg voorzichtig. Ik praat voorzichtig, ik hoef dat niet te doen. Maar het komt erop neer, Grasalco heeft miljoenen erin gestopt om te onderzoeken dat er goud is. Toen men tot de ontdekking kwam, hé hey, jongens, er zit wel goud erin, heeft men het onttrokken van Grasalco en een derde afgestaan. Ja, in elk geval, het bedrijf had hele goede plannen om daar in elk geval over te gaan, uiteindelijk tot exploitatie. Maar de concessies werden ingetrokken en aan derden gegeven. Okay. Dus dat is om te praten over schade aan het bedrijf. Ja. Mm-hmm. Daar kijken we wel tegenaan. Ja, en wat doet Grasalco nog meer? Want behalve dat goud doen ze ook nog aan grind en zo. Ja, ze zijn niet blijven zitten hoor. We hebben daar een nieuwe directie. Er is een raad van commissarissen en ik ben tevreden met hun aanpak, hun drive. Want de opdracht die ik ze heb meegegeven van oké, dat geld, we zullen zien hoe we het terugkrijgen, dat is één. De royalties, er is een besluit genomen, waarschijnlijk wordt het niet teruggedraaid, maar het bedrijf moet doorgaan. En laten we kijken naar andere opties, andere concessies en ik moet aangeven, ze zijn aan de slag gegaan en wat we zien is dat met name de Maripaston concessie weer in productie is gegaan. Er is sprake nu van goudproductie. Steenslag is, daarin is er potentie en daarin is er ook geïnvesteerd. De investeringen gaan door. Er zoveel orders vanuit het Caribisch gebied, vanuit buurland Guyana. Op dit moment kunnen wij niet eens voldoen aan de vraag. Dus er is potentie en het bedrijf is nu bezig te kijken naar mogelijkheden om de productie te verhogen. Okay. Verder zijn ze ook actief. Zijn er ook nog mogelijk binnen die onderneming onderzoekingen gedaan, financiële onderzoekingen, financiële ravage, om te zeggen van jongens, we moeten het klad instellen om te kijken als er werkelijk schade is aangericht en wie die schade heeft aangericht? Ja, as we speak moet ik zeggen dat er er is onderzoek gedaan en wij hebben het nodig gevonden om een forensische accountant in te schakelen die ook bezig is op basis van andere methodologie om onderzoek te doen. In elk geval, wij willen precies weten wat allemaal daar is gebeurd en hoe kunnen wij dat aanpakken. Prima. Oplossen. Dit is Rashid Pierkans Kal Ajorkal. We doen het live vanuit Paramaribo, Suriname. En we praten vandaag met de minister van Natuurlijke Hulpbronnen, David Ambiamofo. Praten wij vandaag in deze aflevering. Heer minister, de wens van iedere regering, hoogwaarschijnlijk ook van deze regering, om de eens florerende mijnbouwsector bauxiet weer eens te laten herleven. Hoogwaarschijnlijk in een andere vorm, met een andere onderneming. In hoeverre is dat ook uw wens? Ja, dat is ook helemaal de wens van het ministerie. Waarmee wij nu bezig zijn, dat is het instellen van een commissie om als counterpart te dienen voor Alcoa, Suralco, omdat overeen is gekomen met Alcoa
dat zij kunnen financieren een onderzoek naar de haalbaarheid van het opzetten van een geïntegreerde bauxietindustrie in het West-Suriname gebied. Maar alleen, wij moeten het kader aangeven, wij moeten de terms aangeven en dat zal het werk zijn van de commissie. Maar in elk geval is nu duidelijk, want voorheen was er sprake van ja, het is niet feasible vanwege de hoge energiekosten, omdat de focus was toen op hydro-energie. Maar nu is er sprake van gasfondsen, offshore. Correct. We hebben olie, maar we hebben ook gasgevonden. Iedereen praat over olie, weinig mensen praten dus, over gas. Juist. Zou dat anders benut kunnen worden? Dus, maar voorlopig praat niemand praat over gas, maar er is gas gevonden. Er wordt wel erover gesproken. Ja, maar niet zo ruim als die olie. Oké, maar binnen ja. De overheid, het ministerie, wordt er wel naar gekeken. Wat wil je ermee gaan doen? Indien blijkt dat het commercieel aan land gebracht kan worden, dan is de energiesituatie in Suriname totaal veranderd. Is er een, want de energie zal zo goedkoop zijn dat je dan weer kan praten over een feasible bauxietindustrie in West-Suriname. Dus dat zijn zaken waarnaar we kijken. Wanneer je over gas en die volume praat, dan praat je niet over een paar huizen, want daar kijken we naar het opzetten van industrieën. Juist, maar ook export. Ja, ook eventueel. En belangrijk is om aan te geven dat de generatoren van EBS nu, die zijn al... Maar als we kijken naar een grootschalige onderneming, als een bauxietsector, daar moet je een paar miljoenen in gaan zetten. Niet minder dan 100 miljoen ga je erin moeten pompen, of wil je dat gaan projecteren. Dat zou betekenen, zouden we eventueel gas aan land willen brengen, dan zou dat vanuit Nikeri moeten gaan. Dus je zou een port in Nikeri moeten doen om het... Want dat ze dichtbij zijn om het te brengen naar West-Suriname. Ja, er zijn studies. Want je gaat hem niet brengen naar Paramaribo om te zeggen, ik jaag hem weer naar West-Suriname. Want dan gaan ze zeggen, dan kunnen we die tent sluiten weer. Ja, die projecties zijn er. Maar daarom moeten we de terms zo snel als mogelijk doorgeven aan Alcoa, zodat dat onderzoek gestart kan worden. Okay, men heeft ook in het verleden gezegd, en dat hebben bauxiet-experts in Suriname gezegd, dat Alcoa zegt dat ze het onderzoek voor ons willen gaan doen. Maar ook Alcoa heeft al 10 jaar het onderzoek voor zichzelf gedaan. In hoeverre gaan ze een nieuw onderzoek doen, wat ze al voor zichzelf hebben gedaan? Want ze wilden al een keer naar Bakhuis gaan. Ja, maar belangrijk is dat dit al is overeengekomen. U weet nog, de exit van Alcoa is toen aangenomen door het parlement. U weet nog de hele lange assembleevergadering waar uiteindelijk is gestemd voor die overeenkomst met Alcoa. En die overeenkomst is ook getekend. En daarin is aangegeven dat die studie uitgevoerd kan worden. Okay. Zij kunnen dat onderzoek doen, maar wij kunnen ook contra-expertise inhuren om dan te kijken naar de... een onafhankelijk oordeel te geven over het onderzoek. Prima. Dus dat is mogelijk. Minister van Natuurlijke Bronnen praten we in Kalaan-Jorkel. Er is een oliehype in Suriname. Ja. Iedereen zegt, hey, nu gaan we een keertje Qatar worden, we gaan Dubai worden, we gaan whatever worden, maar er is nog geen druppel uit de grond. Maar we hebben wel al plannen en we hebben ook al wensen. Hoe kijkt u naar die sector vanwege het feit dat er wel al bekend is dat er oliefondsen zijn? Klopt, ja. Kijkt u daar naartoe en uw toekomstperspectief ervan? Ja, de toekomst ziet er mooi uit, ziet er rooskleurig uit, moet ik zeggen. De fondsen zijn bekend, het is nu bekend hoeveel fondsen we hebben offshore. Nu is men bezig met nader onderzoek. Ik denk dat we de eerste... final investment decision ergens eerste kwartaal volgend jaar hebben. En dan weten we precies. En kijk, voor Suriname begint die boom niet bij de productie. Juist, we kunnen bij de voorbereiding daartoe al veel gaan verdienen, onze private sector. Wanneer we praten over
de shore base, wanneer we praten over local content, bij de voorbereidingen al. Ja? Dus, en daarop moeten we ons voorbereiden. En daarmee zijn we ook bezig. We zijn bezig met die strategie. Staatsolie is nog bezig met het voorwerk. En we hebben ook al initiële gesprekken gehad met het Surinaams bedrijfsleven. Belangrijk is dat de particuliere sector van Suriname zoveel als mogelijk voordeel moet hebben. Uit, ja, minister, dit soort ervaringen hebben we gezien in Afrikaanse landen, onder andere in Ghana en in Nigeria, waarbij onder andere in Nigeria het via wetgeving is vastgelegd aan de olie-exploitanten, die mensen die oogrootboringen doen, dat ze verplicht zijn, dat is een Nigeriaanse kenmerk, dat ze verplicht zijn een x% aan local content in Nigeria te doen. Ja. Want die maatschappijen, die doen, want in feite zijn ze vrij hun local content te kopen waar ze willen. Want Suriname heeft geen regelgeving voor ze gemaakt. Want je kan totaal niet zeggen, je moet het bij meneer X kopen of meneer Y. Want het is free enterprise. Ja. Maar daarom moeten we maar haast maken. Denk je dat je er wetgeving op los gaat gooien? Ja, regelgeving? Om die mannen te zeggen, jongens, is leuk wat jullie doen, maar er moet toch wel een paar dubbeltjes op die markt hier blijven. Ja, dus daarom moeten we haast maken met die strategie. En uiteindelijk die strategie gaan implementeren. En als de strategie zegt van, het moet op basis van wetgeving, regelgeving geregeld worden. Ja. Dus dan moeten we dat ook 70% doen. In Nigeria is local content is van Nigeria. Ja. Dus dat hebben we ook gezegd. En vandaar dat we alle stakeholders betrekken. Los van de private sector, maar ook een bedrijf als, als havenbeheer, dat een publieke onderneming is. Ja. Ja, we hebben nu gezien wat olie aangaat in Guyana, omdat Guyana al is begonnen. Ze hebben een voorsprong op ons, dat vele van die maatschappijen die daar die boringen doen, dat ze hun expertise halen uit Trinidad, omdat Trinidad bijna 100 jaar ervaring heeft met deze sector. En ze halen alles uit Trinidad. Klopt. Dus als wij die gaan doen, gaan ze het ook uit Trinidad halen. Simpel als dat. Wij hebben dat ook gezien recentelijk bij Petronas, toch? Normaal noem ik geen namen van bedrijven. Mm. Het is even genoemd. Maar we hebben het gezien laatst waarbij het overgrote deel van de investeringen richting Trinidad. Ja. Omdat ze die ervaring hebben. Dat we hebben het gewoon niet. We hebben het op dit moment niet. Niet. Maar dat is om aan te geven van wat wij potentieel kunnen kwijtraken. Of al kwijtraken. Wanneer gaan die maatschappijen jou als minister, de regering, een beeld geven, jongens, we gaan op zo'n datum beginnen? Beginnen met? Met het boren, met die vaten uit de zee halen. Hebben ze een prediction of hebben ze die prediction nog niet? Dat is er nog niet. Want er zijn stappen die gevolgd moeten worden. Mm-hmm. Het aantonen is één, maar die appraisal moet komen. Er moet veel meer onderzoek gedaan worden. Uiteindelijk moet er een investment decision eruit rollen. Correct. En pas daarna. Ja, gaat Suriname participeren in die 20% die we hebben? Want als je 20% participeert, moet je ook 20% geld inzetten. Hè? Ja, maar dat is ons uitgangspunt. Ja, want dan pas kan je die 20% gaan halen. Ja, dat is ons uitgangspunt. We willen zoveel als mogelijk participeren. En er zijn zoveel manieren, methoden om dat te doen. En wij moeten aangeven, wij moeten nog een besluit nemen op welke manier gaan we alleen voor dat kapitaal. Gaan we dat kapitaal zoeken om te investeren? Mm-hmm. Of kiezen we voor andere mogelijkheden? Ja. Maar er zijn andere mogelijkheden om te participeren. Met de minister van Natuurlijke Hulpbronnen praten we vandaag in Rashid Pierkans Kal Ajar Kal. Minister David. Je mag hem David noemen, je mag hem David noemen. Hij heeft geen moeite ermee. Hij luistert naar beneden, zegt hij. En Rashid Pierkans, Kal Ajar Kal, minister. We weten dat onze energiesector, stroomverbruik die we om het populair te noemen, dat al 10 jaren wordt gesubsidieerd. De overheid pompt er geld in, zodat wij het betaalbaar kunnen houden. Maar er gaat een moment komen eens, wanneer dat moment gaat komen, dat is punt 2. Maar er gaat een moment komen dat
wij maar conform op de een of andere manier gaan moeten betalen. Met uitzondering van de mensen die het niet kunnen betalen. Dat het moment gaat een keer komen. Maar in hoeverre hebt u beleid uitgezet om te zeggen, ik ga stimuleren zonnepanelen en zonne-energie. U bent ook diplomaat in Nederland geweest. Ik weet niet of u zonnepanelen op uw dak had toen. Maar daar zijn ze heel verder mee. Dus ik denk dat u wel gedegen kennis van hebt wat er in Nederland onder andere gebeurt. Wat denkt u eraan om te zeggen van, hé, ik ga beleid op losgooien en zeggen, jongens, ik stimuleer zonne-energie, ik stimuleer zonnepanelen, ik stimuleer windmolens en jongens, jullie mogen belastingvrij, want er moet een voordeel aan zitten om die mensen te zeggen van, gaan jullie dat doen? Oké, bedankt voor die vraag. Moet ik nu ook ingaan op dat van energietarieven of komen we nog daarop terug? Oké. Je mag het één verhaal gooien. Ja, oké. Heel belangrijk. In elk geval, mijn ministerie heeft natuurlijk met de ondersteuning van de terzake deskundigen van andere instellingen. De EBS heeft een bijdrage geleverd, de Energieautoriteit Suriname, het ministerie van Financiën en Planning, ook die onafhankelijke deskundigen als meneer Virin Ayodhya en andere deskundigen. In elk geval om tot een nieuwe methodologie te komen. Ja, een eerlijke, transparante berekening van de kostprijs van energie. Nu weten wij hoe de kostprijs tot stand komt. En op basis daarvan hebben we ook een tarievenstelsel. Heel transparant. Zonder allerlei voorzieningen voor groepen. Dat willen we niet in die methodologie. Dus dat is voorbereid. Nu is het aan de overheid, aan de regering, om aan te geven hoe groot de pot voor subsidie is. Ja? Maar nu al is bekend wat energie kost om thuis aangeleverd te krijgen. Maar de minister van Financiën moet aangeven hoeveel aan subsidie. En de methodologie die we hebben, als hij aangeeft van het is bedrag X, we plotten dat bedrag in het systeem, is het duidelijk wat de energietarieven moeten worden. Dus dat alles is al voorbereid. Een totaal nieuwe methodologie. Ten aanzien van zonne-energie, dat is ook het beleid van de regering om het gebruik van zonne-energie te stimuleren. Ook thuis. En dan moet je wel een aantal beleidsmaatregelen treffen. Want de aanschaf ervan moet ook niet buiten het bereik van de grotere groep zijn. Maar daarvoor moet je dus bijvoorbeeld gaan kijken naar invoerrechten. Je moet gaan kijken naar het belastingregime om het in elk geval betaalbaar te maken. En daartoe zijn er mogelijkheden. Vorige week heb ik daarover nog een gesprek gehad met de directeur van Conservation International Suriname. Hij heeft wat ideeën gegeven. En morgen heb ik een gesprek met IDB erover. Die wil met ons nadenken over hoe kunnen we bijvoorbeeld de aanschaf van zonnepanelen betaalbaar maken voor het grotere publiek. Want wanneer alleen de toplaag gaat investeren in zonne-energie, dan heeft het helemaal geen impact. Maar wij willen dat veel meer mensen gaan overstappen tot het gebruik van renewables. Okay. Dus daarover praten we morgen. Is er in die discussie ook, want het gaat een keer komen, it's just a matter of time, een keer komen, want wanneer ik zeg van ik kan het goedkoper opwekken met een zonnepaneel, dan ga ik die dubbeltje niet aan de EBS geven als ik maar 5 cent kan besparen. Is een logisch denk. Iedereen wil minder betalen en gaat de beste weg voor kiezen. Maar is er ook al gedacht van als iemand het doet thuis en die wekt het op via
bekend zijn, populair genoemd, die zonnepanelen. Mm. Maar die heeft overschotten energie en kan ik die terugverkopen aan de EBS. Hebben jullie erover nagedacht? Ja, nee, maar meer nog, die mogelijkheid is er al. Mm-hmm. Op basis van de elektriciteitswet. Alleen moet je... Dus iedereen kan opwekken. Iedereen mag alleen, opwekken, maar we alleen, mogen niet distribueren. Nee, je mag niet distribueren. Nee, maar we mogen het wel opwekken. Je mag het opwekken. Ja. En bij een surplus kan het verrekend worden. Maar alleen moet het op basis... moet er sprake zijn van renewable. Right. Maar hebben jullie nagedacht van... Oké, als ik een overschot heb, hoe krijg EBS die overschot van mij? Het technisch systeem. Het gaat op die grid van... het gaat op die grid van de EBS. En daarvoor is de energieautoriteit ook in het leven geroepen om sturing. Structuur daarin te brengen. Dus die mogelijkheid is er al. Alleen moeten we meer gaan investeren. Okay, gaan we, dus het grotere publiek moet meer bekendheid krijgen. Gaan we het dekbeleid van u ten aanzien van uw zonne-energiebeleid te kijken naar... belastingvoordelen in welke vorm dan ook voor het publiek. Gaat dat in een summelkast lopen met die stroomverhoging die eventueel gaat komen? Of gaan we zeggen, nee, we gaan het 2 jaar daarna doen? Gaat die summelkast komen? Nu pas beginnen de besprekingen. Waarom voor IDB gekozen? Omdat we hebben gezien dat in de regio IDB dit gefinancierd heeft. Mm-hmm. Dat er in elk geval een fonds kan komen. Mm-hmm. Een regime in het leven geroepen kan worden, waarbij er sprake is van, al is het een revolving fund, maar dat mensen tegen een zachte prijs of tegen zachte voorwaarden wel de incentives krijgen om te investeren in duurzame energie. En dan ga je het misschien niet terugverdienen binnen 1, 2, 3 jaar. Maar op lange termijn verdien je de investering wel terug. Wat voor energie had u toen u in Holland was? U gaat terug op Nederland. U was diplomaat daar toch? Ik heb toen bewust gekozen voor de energieleverancier Green Choice. Right. Omdat die op basis meer van windenergie stroom opwekt. Met de minister van Natuurlijke Bronnen praten we vandaag in Rashid Pirkanskal aan Jorkal. Minister, we gaan naar onze afronding toe, maar dan wil ik komen naar een onderwerp waarover iedereen ook praat. We zien houtbloksmokkel, maar dat regardeert u niet, want dat regardeert SBB en dat regardeert. Maar houtkapconcessies, dat regardeert u wel. U geeft dat geen is, concessies voor houtkap? Nee, dat is een aangelegenheid van het ministerie van Grond- en Bosbeheer, Grondbeleid en Bosbeheer. Oh, u bent niet in die houtkap? Laat me eens kijken, bijna 18, 17 uren van de dag gaan naar mijnbouw, energie en water. Okay, dan trek ik direct in. Moet de dag 25 of 26 uur hebben. Maar dan kom ik wel naar de zandafgraving, want die valt wel onder u. Ja, ja. Oké, hoe gaat u om met het vrijgeven van zandconcessies? Want ik heb jaren al zit ik ermee. Ja. En ik zeg het keer op keer, waarom moet die overheid, uiteraard moeten mensen concessies hebben, dat ze hun zand kunnen verkopen, en dat ze maar waarom moet die overheid zandconcessies geven en moet diezelfde zand terugkopen om haar eigen wegen te rehabiliteren? Ik zie die logica gewoon er niet in. Ja, maar ik ook niet. En daarom ben ik in gesprek met juristen. Ik laat me juridisch goed adviseren, want ik ga u eerlijk zeggen, een heleboel DC's hebben me benaderd van waarom kan het niet? Want, waarom kunnen we eigen punt hebben? Ja, maar ik heb begrepen dat er wat juridische angels zijn. Mm-hmm. Dus ik laat me adviseren door de terzake deskundige, want net wat u aangeeft, ja. Ik geef die concessies, de overheid. En dan ga je weer kopen. Ja, en dan moet je weer en investeren. Veel van onze wegen zijn zandwegen. Dus we hebben constant, we weten dat ook, u weet dat ook. Ja. Voor de regentijd, na de regentijd moeten al die wegen opnieuw bezand worden. Zeker dat 4 DC's. Zeker 4 DC's hebben me al benaderd hiervoor. Maar het heeft uw aandacht? Ja, het heeft mijn aandacht natuurlijk. Okay. Je kan niet een dief van eigen portemonnee zijn. Dus. Oké, geweldig. Minister David, beide gaat goed voor hem, maakt niet uit. Ambiamofo,
Ik wil u bedanken voor uw komst naar Rashid Pierkans Kalandorkal. Ja. En ik wil u danken dat u uw tijd hebt genomen, want u hebt ook een drukke dag vandaag gehad. U had de Raad van Ministersvergadering. Ja. En dat u dan toch nog bent gekomen in deze aflevering van Kalandorkal. Nou, ik heb het graag gedaan en ik heb het als prettig ervaren. Dus indien u me nodig hebt in de toekomst. Maar ik had u gezegd, we gaan babbelen toch? We hebben gebabbeld. Ja, we hebben gebabbeld. maar in elk geval, het beleid is ook aan de orde gekomen. In ons babbelen, correct. Juist. Goed. Dus het was een vruchtbaar babbel. Babbel. Vruchtbare babbel. Oké. Ja, ja. Anyway. Nou, dankjewel. En ik groet ook de kijkers en de luisteraars thuis. Oké. Dankjewel voor uw komst. Ja, en zo hebt u het gehoord, u hebt het gezien. We hebben gepraat met de minister van Natuurlijke Bronnen, de minister David mag u hem ook noemen, Ambia Moffo, in Rashid Pierkans Kal Ajor Kal. Het aantal personen dat woensdag COVID-19 positief is getest, bedraagt 12, aldus de COVID-website van de gezondheidsautoriteiten woensdagavond. Er zijn woensdag 175 tests uitgevoerd. 12 patiënten zijn genezen verklaard. Op de intensive care units bedraagt het aantal patiënten 5 en 21 personen worden buiten ICU's verpleegd in de ziekenhuizen. 37 positief geteste personen bevinden zich in isolatie, 1 minder dan dinsdag. Het totaal aantal positieve besmettingen sinds de aanvang van de COVID-pandemie bedraagt 8.892. De uitvaartdienst van Ryan Shinku en Sherwin Shinku, de twee neven die op 21 februari middels verdrinking te Bramspunt zijn omgekomen, is drastisch verlopen. Familieleden, vrienden en kennissen kwamen woensdag afscheid nemen van de twee tieners die in de bloei van hun leven zijn weggerukt. Beide jongens zijn op dezelfde dag gecremeerd. De COVID-19 maatregelen werden zoveel als mogelijk opgevolgd. Hier en daar lukte dat vanwege de emotionele toestand niet altijd. Voor de familie is dit een zware klap. Tranen stromen over de wangen op het moment de twee jongens in de kisten worden gezien. Een van de aanwezigen was de districtscommissaris van Kommerwijnen, Mohamed Safiq Rajab. De burgervader zei in zijn toespraak dat niemand in deze wereld komt om altijd te blijven. Rajab voerde verder aan dat het daarom niet nodig is om alleen te focussen op aardse goederen en hebzucht. Laten we een beetje gaan voor het fatsoenlijk leven. Help je medemens, zei de burgervader. De First Lady van Suriname, Melissa Santokhi Sinashiri, heeft woensdag in het regionaal ziekenhuis Wanica als eerste persoon in het district Wanica het vaccin toegediend gekregen. Hiermee werd de start van de vaccinatiecampagne van het regionaal ziekenhuis Wanica ingeluid. De minister van Volksgezondheid, Amar Ramadien, was ter ondersteuning ook aanwezig. Gisteren heb ik het vaccin toegediend gekregen en ik kan u zeggen dat ik nog steeds in leven ben, zei de minister. Er is helemaal geen reden tot ongerustheid. Er is niks aan de hand. De First Lady was het eens met de minister en benadrukte dat de samenleving zich helemaal geen zorgen hoeft te maken. Ik begrijp het. De eerste keer is het natuurlijk onbekend en men is angstig. Daarom neem ik ook het initiatief om samen met u deze stap te ondernemen. Aldus de First Lady. Iets na middernacht, donderdagochtend, hebben twee gewapende en gemaskerde mannen schoten afgevuurd op een ondernemer aan de Martin Luther Kingweg naast het Seedorf Stadion. De man werd niet door kogels geraakt. Hij heeft de schoten beantwoord door terug te schieten. De twee verdachten zijn hierop het bos ingerend. De ondernemer schakelde de politie van Paranam in. Het levenloos lichaam van een van de verdachten werd iets later op een aangrenzend perceel aangetroffen. Het lichaam zou een schotwond in de rug hebben. Het is onduidelijk of de tweede verdachte ook is geraakt door kogels uit het wapen van de ondernemer. Henry Noor Hassan Khan is overleden. Hassan Khan was jarenlang directeur van de scholengemeenschap Lelydorp. Sinds 2011 Henry Noor Hassan Khan scholengemeenschap
en heeft in die periode een gestadige groei van de school kunnen bewerkstelligen. De studieprestaties liegen er niet om. Landelijk steeds aan top. In 2011 werd daarom door de regering besloten om de school te vernoemen naar hem. De groep dak- en thuislozen, die vragen naar een structurele oplossing voor hun situatie, waarbij zij geen aanspreekpunt hebben binnen de overheid, richt zich vooral op het ministerie van Binnenlandse Zaken, aangezien dit ministerie belast is met het vervaardigen van ID-kaarten. Van alle beperkingen die de dak- en thuislozen ervaren, is het niet kunnen beschikken over een ID één van de meest naar voren gebrachte klachten. Hendrik Sitrowijojo, politiek adviseur op het ministerie van Binnenlandse Zaken, erkent de complexiteit van de vele strubbelingen waarmee de doelgroep heeft te maken. Sitrowijojo beaamt dat een dergelijke aanpak de nodige studie behoeft voordat gesteld kan worden dat het levensvatbaar is. De beleidstopper beaamt dat uit het oogpunt van efficiëntie en gemak voor de doelgroep een aanspreekpunt nuttig kan zijn. Hij wijst echter erop dat een structuur nodig is om de doelgroep, de dak- en thuislozen, te kunnen bereiken. Een Frans-Guyanese delegatie die gesprekken in Suriname voert over het opzetten van een vrijhandelszone is voor de derde keer op bezoek geweest bij vicepresident Ronnie Brunswijk. Hij kreeg een projectvoorstel aangeboden, zo bericht het directoraat volkscommunicatie van de vicepresident donderdag 25 februari. Het is de bedoeling dat deze vrijhandelszone zal worden opgezet op een areaal van 12.000 hectare in het Wanekreekgebied dichtbij Galibi buiten het natuurreservaat. Dit gebied grenst aan Frans-Guyana en is een Europees overzeesgebied waar Europese regels gelden. Het project past geheel in het beleid van de regering Santokki-Brunswijk. Bij het opzetten van deze vrijhandelszone komen grote infrastructurele werkzaamheden om de hoek kijken. Hoe ervaren studenten thuisonderwijs tijdens de coronapandemie? In Suriname is dit niet zozeer onderzocht, in Nederland wel. Ook in Suriname is het fysiek onderwijs cruciaal voor de schoolleren. Alhoewel de schooldeuren vorige week zijn heropend, blijft afstand onderwijs van kracht. Volgens Juro Dipotaruno, waarnemend directeur Algemeen Vormend Onderwijs, zorgt de coronapandemie voor grote uitdagingen. In gesprek met Dagblad Suriname verzekert hij dat het ministerie nimmer zal werken aan kwaliteitsverlaging van het onderwijs. De programma's worden zodanig opgesteld dat wanneer een kind een bepaald niveau verlaat, het voldoet aan de randvoorwaarden om aan te sluiten op het volgend niveau. We willen met de tertiaire onderwijsinstellingen gesprekken voeren, zodat een naadloze aansluiting van niveau tot niveau op een verantwoordelijke manier plaatsvindt, zegt hij. De vrouwelijke DNA-leden Patricia Etnel, Nisha Jakri, Tashana Loche, Cheryl Dijksteel, Miguela Sumarhuur, Jennifer Vriesam, Claudie Sabayo en Annie Sadi hebben middels een schrijven aan assembleevoorzitter Marinus B. gevraagd om een buitengewone openbare vergadering uit te schrijven op 8 maart 2021, de Internationale Dag van de Vrouw. In de brief wordt gesteld dat de vergadering met als agendapunt invloed van impact, meer positiviteit uitstralen op nationaal belang gaat. We zien dat er in de afgelopen periode er heel veel gebeurd is met onze vrouwen in Suriname dat niet al te positief is. We merken dat veel vrouwen het slachtoffer zijn van partnergeweld, zegt Etnel in een reactie. Komend weekend trekken meer dan 20 vrijwilligers naar Brandspunt voor een schoonmaakactie. Hiermee wil de groep ook aandacht vragen voor ons milieu en in het bijzonder onze beschermde zeeschildpadden. De groep doet een beroep op de overheid om het eenmaal opgeruimde afval ook kwijt te kunnen. Dus bij deze doen wij ook meteen een beroep op de overheid en de pletflessenverzamelaars om bij te dragen in het afvoeren van het vele vuil dat daar overal verspreid ligt op het strand. Dit zegt initiatiefnemer Elan Sleur, die kan rekenen op veel morele steun vanuit de groep en de samenleving. Dat geeft ook de betrokkenheid aan van de Surinamers bij het behoud van onze biodiversiteit. Recentelijk zeiden zowel Isaias als de districtscommissaris van Kommerwijnen dat aan de bebording op het strand wordt gewerkt.
Naast een schoon strand is ook een veilig strand noodzakelijk.